Hij wordt serieus geknutseld bij de scouting. Toch staat die jobplanning met. Goedemorgen. Hij wordt serieus geknutseld. Ja, hij heeft in gebouw gestaan en uit en dat moet er aanbreken. En dat gaat nu naar de milieupark hè. En alles wordt, en dan moet er vanuit gebouwen aan deze kant, kunnen we naar gebouwen staan. En dat wordt in de veerunitsen van 9 meter lang bij 12. En die bovenste rotten we en die moesten weg voor de gemeente. Oké. Ik ben Bas trouwens. L1 onderweg. Ja, heb ik gezien op televisie. Ja. Oh, dus dan weet je, in ieder geval dat we geen volslagen vrienden zien. Ja. Hé, maar dat is wel Alt-Iser, ik neem aan, door Chris Nokkelveur, hè? Dat komt de jongens allemaal opruimen, hè. Dus we hebben alle hout of nu gezien, dat versnipperen wordt gebracht naar de container. En die andere grote stukken hebben we containers vergaat voor de rotzooi allemaal in te gooien. En aan deze kant, daar bij de fietstijd, kunnen we nu de stoom van 9 bij 12. En dan kunt hij weer gaan spelen. Mooi toch? Is het een gezonde vereniging, de scouting? Ja, leek het 80 man, 80. En daarbij zitten nog de uitjes, zeggen we hier. Hè. Echt hoor? Ja. Er is nooit te oud om bij de scouting te doen. Nee, die gebouwen van die uitjes hebben ze gesloopt in de Gerard Walderstraat. Ja? Dat hebben ze gesloopt en die leukers hadden geen plaats voor een onderdak te krijgen. En Okay. hebben ze bewust dat een kaartje gehuurd. Dat zijn toch niet die oudjes waar we toen geweest zijn, of wat, joh? Die hadden zo'n tussenwoning, hadden die ja, door. Met dat grasveldje ervoor. Ja. Zussen, dat is niet goed geweest. Dat hebben ze helemaal afgebroken. Ja, die leukjes kosten nou ergens terecht en die zijn terechtbus gekomen. Oh, wat leuk. Nou, we vangen die 2 jaar op en dan gaan ze weer terug naar hetzelfde gebouw. We zijn onze eigen boven. Want die hadden het zo leuk samen. Die zoeten toen boeten, nou, ja, dat was geweldig. En een lange toffel en... Oh, dus die zien onder de pannen, letterlijk en figuurlijk. Die zitten, ja. En ziet je, wat is ook verbinding met de scouting? Ja, ik ben altijd lid geweest van de scout en nu nog. Ik ben vanaf mijn 5e erbij, dus ik ben dus nu 73. Dus ik heb ik groep gedraaid tot 20 jaar terug en toen ben ik gestopt en in het bestuur gezeten en nu onderaan voor het gebouw. Je ziet 58 jaar bij de scouting? Ja, ja. Wow. Mooi hobby, ja. Ja, nee, maar en de west van de straat. Ook dat. Maar bij de scouting ben je toch altijd bezig met zinnige dingen? Ja, dat zie je zo. Daar zijn we nu mee bezig. Hè. Je ziet toevallig ook nog handig. In ieder geval, je weet wie ze met ja, een... Ja, alles heb ik handig en verstandig. Oh, wat vind ik dat gaaf. Immers die bijna 60 jaar bij de scouting is. Dan heb je veel meegemaakt, denk ik. Oh ja. We hebben eerst in de wand gezeten en toen boven de kippen staan bij de bejaardenhuis. En toen zien we naartoe moeten komen. Dit is een oud schoolgebouwtje? Dat is een huishoudschool geweest. Een huishoudschool? Van Breugel allemaal. En daarneven zitten de kleinkindertjes die er worden opgevangen. Oh, leuk. Ja. Hoe wordt dat dan nog een tijd, de scouting? Toen het geen begoos als menke? Prachtig. Ik heb me groot geamuseerd en toen ben ik leider geworden. Dus ik ging als eerste met onze groep op paard op kamp. Dat was toen niet, hè. Dat mocht niet voor de voorzitter. Maar we hebben dat toch gedaan. Stiekem of wissel ervan? Nee, we hebben wel ingedicht. Toen zijn we naar Heidhuizen geweest. En dan voor een mooi kamp gehad. Bij de boer in de stal. Wacht eens even, dat wordt toch niet bij die hoeve die boet in de dorp leed? Ja, dat... Was dat niet Hoeve Twente? Nee, dat was bij de boer ergens. Ik heb dat meer dat is dus nog geleden. Oké. En we hebben dan lekker gekampeerd, hebben tenten opgezet, hebben de kinderen ook bezig gehouden. En zo langzaam eerst iedereen op zijn eigen begonnen. Maar als ze doorgreus van lid naar leiding, dan weet ze eigenlijk ook precies wat die jongen nodig hebben, hè? Zeker. Om ze bezig te houden. Ik had toen in de groep van de 24 keer met tweede maanleiding. Dat kost voor kosten. Maar nu kent ze niks meer met tweede maanleiding. Dan hebben ze een paar nodig. Hè. Ja, maar lukt dat een beetje? Ja? Voor hebben we ook leidingen nog. Dus we hebben niet te klagen. Wat is er veranderd in die bijna 60 jaar dat je bij de scouting zit? Ja, het is allemaal strenger geworden. Hè. Met kampvuur maken, noem maar voorbeelden, sigaretten.
Dat zijn allemaal strenge dingen aan regeltjes zien aangepast. Dus, Wat was voor ook het leukste? Vroeger? Vroeger, kamperen was het leukste. Ja? Ja. Kostelijk op de eigen gewoon, hè. Ja, ja. Het had zich in een tram aan de hand. En toen moesten we allemaal opletten, want dan moest het kat niet doen, dan moest zus niet doen. En zo doen. Maar het is scouting. Het is toch een enorm goede basis. Ook de kent wat, de duis wat met die hand. De duis gaat met de kinderen, dat is geschoren en dit is kampvuur maken, zo licht mogelijk. En dit is sporen moet zetten. En zo was je bezig. Hè. En de leers met mensen omgaan, hè? De sociale component. Ja, want ik zit nu met zijn werkgroep. Ik heb een werkgroep op een gegeven moment, en er waren 6, allemaal oudjes van in de 70. En die komen weer te helpen. Die zien nog een weg, rotsieweg brengen. Een klusploeg. Klusploeg. En dat is het kapot, is gewoon al onderhalf van het gebouw. Zitten er ook van die oldtimers zoals GB die vroeger lid zijn geweest? Ja, die zien er zo. Ja? Ja. Die zien een beetje met je haar met Micha. Oh, geweldig. Dus die kent je al die ken door en door? Die ken ik al door. Wat zult je leuke verhalen hebben, ook continu met elkaar, van vroeger dit en vroeger? Ja. Vroeger kost het geen uitspoken. Nu kan ze niks meer uitspoken. De echte qua jongens van vroeger. Ja. Wat erover. Spreken wordt het. Ziet je echt ook geboren en getogen hier in deze? Ik ben van Ambi en dan heb ik bij Ambi in de scouting gezeten. En toen dacht ik, dan moest ik weer gaan. Toen ben ik hier gegaan. En dan heb ik mijn vrouw ontmoet, die zat op de scouting. En ze getrouwd met een stier. En dan... Je hebt zelfs de wederhelft bij de scouting? Ja. Wauw. Ja, dus toen ziet je bij het knoepen leggen, ziet je met elkaar in de knup. Ja. Dus dat was wel aardig, hè. En mijn vrouw die zat bij Anne Frank vroeger, want die had 2 aparte verenigingen. De meisjes op paard en Veer op paard. Maar toen ging dat niet meer, dan moesten we bijeenkomen. Want dat die groep en zie je wel voorzitter van Anne Frank? Nee, voorzitter, maar die zat wel bij die groep als leiding. Oké. En zo de overschet bezig houden. Dus Anne Frank was de meisjesafdeling en Sint-Jan was de jongens. Ah, daarom is het nog altijd een dubbele naam, Sint-Jan Anne Frank? Nu is het allemaal samen en we hebben wel de naam aangehouden van Sint-Jan Anne Frank. Ja. Dus, kijk. Ja, sommige tradities moesten ook gewoon niet loslaten. Hè? Want het vertelt wat over de vereniging. En vooral is bezig met materiaal. Ik kom eens kijken binnen allemaal. Wat is het worpen wat hij... want ik ben niet zo goed toe in de scoutingwereld. Ja, Baden Powell, kent ze toch wel van vroeger? Ja, Baden Powell, ja. Dat was toch de opper... De oprichter. De oprichter van... Hier, dat is dus gebouwd, hè. Eigenlijk allemaal materialen, painten enzovoort. Hey. We hebben allemaal... Die jongens hebben geabzeild daar, zo is allemaal die spullen. Ik denk dat er al steeds nog de boete daar. Het ruikt nog kamperen. Maar het gebouw is eigenlijk te klein, daar moeten we gewoon opbreiden. Er werd ook gepoldanst. Nee, vroeger gingen die kleine walpjes. Oh, kijk wat leuk. Want hij staat nog in een trap. En die gingen dan naar boven en kosten ze nog beneden glijden. Kosten ze al een beetje oefenen voor als ze bij de brandweer zoiets willen later. Ja. Want ik bedoel, hebben we dat allemaal moeten inrichten, hè, omdat we te weinig plaats hebben. Als ze ergens die creativiteit kwijt kent, dan is het... Het is met de scouting, dus... En dan gingen die kindertjes, die hadden dan een S1, S2, S3, S4. Overal zaten kindertjes van de maanden 5 en zijn huisje. Steertiesje? Ja, die hebben ze ook nodig. Maar die stonden helemaal niet heen, maar wegens de verbouwingen is dat allemaal in het ogen moeten komen. Maar wie gaat je dat oplossen dan, als je ruimte... Als het goed is, hebben we volgend jaar een opening. Dan staat er een nieuw gebouw, was alles dat goed. Van 9B12 zeg je? Ja, dan wordt gebouwd van staal. En dan komen de USB-platen tegen. Dat is een nieuwe constructie schijnbaar. En je kunt dan op de plaatsen staan aan de linkse kant ervan. Dat hoeft dus al opbouwen. We hebben dat opgebouwd, we hebben alles opgebouwd. En we moeten allemaal alles aanbreken. Geweldig. En dat is al die, op kamp gewoon hebben ze dat allemaal die lichtketelen.
En chips stuurt, hè? En chips kunnen ze gewoon eten. Wafelijzers. Wolfenliezers. Ja, je wordt ook waffelen gebakken. Met de kerstmis bakken ze waffelen, die we verkocht. Ja, moest ze bezig houden, hè. Maar dit is echt nog, oh man, dit is nog echt old school. Ja, hè. Oh. Dat is hier nog oude. Voor boven het En kampvuur. dat is ja, voor popcorn te maken, die bakjes dus. En dat is popcorn die gebakken. Of iets wat ze noemen. En dan houden ze boven het vuur en wordt dat popcorn. Leuk. En dit is voor, dit zijn de cobra's. Voor, Ja, daar zitten de geweren in.